spieren aan de zijkant van het lichaam heeft men zeker nodig om enige dit zijn enkele krachtoefeningen. En natuurlijk is kracht ook zeer belangrijk met deze oefeningen. In 1981 werd het grote karateboek van Karate Bob op de Nederlandse markt gepresenteerd, dat door Slobodan Mitric in de gevangenis werd geschreven. Wij citeren nu letterlijk het nawoord van dit boek, zoals dat destijds door de directeur van de strafgevangenis te Esserheem, E. Kuiper, is geschreven. Ik weet niets van karate. Wat ik wel weet over deze sport, en dat is dan met name iets over de filosofie van karate, weet ik van de schrijver van dit boek. Wat ik wel weet over sport in het algemeen, en topsport in het bijzonder, is dat je hiervoor nodig hebt een grote zelfdiscipline en een waanzinnig doorzettingsvermogen, ten einde te komen tot een uithoudingsvermogen dat aan het ongelooflijke grenst. Van auteurs weet ik dat je voor het samenstellen van een boek nodig hebt 90% doorzettingsvermogen en 10% talent. Of anders gezegd, een auteur steekt in een boek 90% transpiratie en 10% inspiratie. Concluderend zou je kunnen zeggen dat een sporter-auteur eigenlijk iemand moet zijn die over kwaliteiten beschikt waar slechts weinigen aan toekomen. In dit speciale geval komt er nog een dimensie bij. Karate Bob is een gedetineerde, een tot 13 jaar gevangenisstraf in Nederland veroordeelde Joegoslaaf. De auteur liep in Nederland, terwijl hij hier op doorreis verbleef, tegen enkele hem vijandig gezinde landgenoten op. Deze landgenoten stonden hem naar het leven, maar Bob was sneller en niet hij, maar zij moesten het onderspit delven. De gevolgen voor Bob zijn niet mis. 13 jaar gevangenisstraf, ongewenst vreemdeling in Nederland. In zijn vaderland wacht hem de dood, hetzij door bloedwraak, hetzij door een proces wegens desertie, hetzij wegens het in het buitenland in diskrediet brengen van zijn vaderland. Ook moet geenszins uitgesloten worden geacht dat hem totaal geen proces wacht, doch een simpele liquidatie, zoals dat in kringen waarvoor de auteur in zijn vaderland werkzaam was, gebruikelijk is. In feite betekent dit alles dat Karate Bob dit boek heeft geschreven, terwijl zijn toekomst één groot zwart gat is. U, lezer en gebruiker van dit boek, weet welke inspanningen u voor uw sport moet doen. U weet welke offers u van uzelf moet vragen om anyhow, hoe dan ook, deze sport te kunnen beoefenen. En zeker wanneer het gaat om topsport, zoals is en wordt bedreven door Karate Bob. Wees u eens eerlijk. Zou u dit alles op kunnen brengen, terwijl u niet weet of u ooit met uw gelijken deze sport nog zult kunnen beoefenen? Ja, zelfs of u ooit nog een normaal leven, zoals u en ik dat hebben, zult kunnen leiden. Wanneer we al deze zaken op een rij zetten, dan denk ik dat we van een buitengewoon grote prestatie kunnen spreken, dat u nu in dit boek kunt lezen en het kunt bestuderen. Mijn heilwens bij het ter perse gaan van dit boek is, dat u zich zult blijven realiseren door wie en onder welke omstandigheden dit boek tot stand is gekomen. Ik wens u dezelfde eigenschappen toe als de schrijver,
wiens werk u nu in handen heeft. E. Kuiper, directeur van de gevangenis Rijkswerkinrichting Esserheen te Veenhuizen. Er zijn nu bijna 2 decennia na het verschijnen van Slobodans karateboek en karatefilm verstreken. In 1986 heeft de Nederlander geprobeerd om Slobodan Mitric naar Joegoslavië uit te zetten. Het vliegtuig naar Joegoslavië stond tot 2 maal toe gereed om hem tegen zijn eigen wil naar Joegoslavië te vervoeren. Het kort geding om uitzetting te voorkomen werd gewonnen en ook het kort geding in hoger beroep bevestigde dat het de Nederlandse staat verboden is om Slobodan direct of indirect naar nu ex-Joegoslavië uit te zetten. Artikel 3 van het Verdrag van Rome, daar hem daar een onmenselijke behandeling of de dood te wachten staat. Men zou dan ook hebben mogen hopen en verwachten dat de situatie van Slobodan beter en beter zal worden, maar helaas worden de omstandigheden slechter en slechter. Slobodan is steeds blijven trainen, boeken schrijven, schilderen, etc. Maar ondanks het feit dat Slobodan in 1992 is getrouwd met mij, Iris, nadat wij elkaar al sinds 1981 kenden, heeft Slobodan nog steeds geen verblijfsvergunning. Hij heeft geen toestemming om te werken. Hij heeft geen paspoort of ander reisdocument, waardoor wij ondanks 7 jaar huwelijk nog nooit zelfs maar enkele dagen samen op vakantie naar Parijs konden gaan, terwijl wij daar in werkelijkheid zouden willen werken en wonen. En ten gevolge van de koppelingswet heeft Slobodan nu ook geen uitkering meer en ondanks ernstige gezondheidsproblemen onthoudt men hem zelfs het recht op ziekenfonds. Weliswaar had onze advocaat meester A.H. Sarolia het proces over het herstel van de uitkering en het ziekenfonds gewonnen, maar burgemeester en wethouders van Amsterdam zijn in hoger beroep gegaan en op de rechtszitting hoorden wij dat de uitkering nu weer geblokkeerd is. De zaak is nu teruggewezen naar burgemeester en wethouders van Amsterdam. Omdat wij nu onmogelijk onze vaste lasten en schuldaflossingen allemaal op tijd kunnen betalen en zelfs de eigen bijdrage en griffierechten tot nu toe niet konden voldoen, vrezen wij om beide eerst afgesloten te worden van energie en uiteindelijk nog op straat terecht te komen, wat wij niet verdienen. Het is zelfs zo dat men in feite ons recht op een advocaat betwist. Tot nu toe willen zij namelijk ook de rechterlijke kosten van Iris niet vergoeden, want anders wel het geval zou zijn geweest. Wij zouden niets liever willen dan op een eerlijke manier zelf in ons onderhoud te kunnen voorzien. Slobodan hoopt dat karateka's en alle belangstellenden voor de karatesport deze videotape zullen willen kopen, opdat hij daarna ook de nodige materialen voor de volgende videofilm kan aan. Bovendien wil Slobodan verder gaan met het schrijven van boeken en schilderen en zoekt hij daarvoor uitgevers die zijn werk willen publiceren, geïllustreerd met zijn eigen gouaches, iconen en schilderijen.